Dat is wel eigenlijk het ergste. Te volle piepschuim overal en dat is ook heel erg slecht voor het milieu. Dit is Aukje. Aukje Postma. Opgroeid omringd door het wetter bij Grauw, hier ze altijd de verbintenis al hand met de natuur. Spietig genoeg zag ze door de jaren heen hoe het Frieske wetter en de marren smarger en smarger begonnen te worden. Maar troch haar passie met het suppen draagt zij bij dat beetje bij beetje het wetter skinnen wordt voor een betere toekomst. Ja, ik kom van de buurt. Ik ben echt een Fries wetterfamke, zoals ze dan wel zeggen. Als we daar zien naar de blauwe boer met een pontje. En daarachter staat een bungalow, zoals een beetje gielig nog. En daar ben ik opgegroeid. En mijn ouders die hier een boertebouw voor hier bedrijf. Ja, als boer begonnen, zoals al jaren, maar daarna in de boerten. En van Lietzoon altijd op het wetten, zielen, varen. Bewust worden van alles, maar het wetter, het milieu, goed oppassen. Het is dus ons leven, ons financiën, dat is eigenlijk alles. Nou, we zijn hier van medium skin te maken, het wetter, subclean-uppen. En dat doen we eigenlijk al heel veel jaren. En de laatste jaren wat frequenter, want iedereen is er heel blij mee. Ja, verder subclean-up ben we destijds maar begonnen. Ik ben zo'n 10 jaar op het wetter. En in het begin je maar een pakje melk mee te pakken als het ontvaren is. En denk je, mijn gasten, dat is toch geen gezicht. Hè? Het moet eigenlijk wel wat mooi wezen, dus dat is wat meer. We hebben uiteindelijk met Citrain een stichting opricht, Stichting Subclean-up. En van daar ben we verder gegaan. We doen een hoop voor de gemeenten. We hopen dat Subsquam, dus in samenwerking met die gemeenten, meer dwang kennen voor het milieu. Het is natuurlijk net alleen nog het aanzicht, maar het is ook voor de beesten. Wat wij weer eten natuurlijk letter. Alles verwut dat microplastics. Het is gewoon heel slecht. Het komt overal in te jochten. Nou ja, als wij er een iets bijdragen om Jan kennen, dan is dat gewoon perfect. Dit is Jan. Nou, zullen we zien wat we hier hebben? Als altijd plastic flessen ertussen. Vast van boord naar oude wijs. Ja, wat papiertjes. Hier heb ik al je flesjes. Dat zou haast nog beter wezen moeten, hè? Nou we statiegeld erop hebben. Maar dat is het dan nog net. En wat heeft hierin? Oh, die heeft nog een boordje. Nou, wat hebben we hier nog in? Slippers. Ja, ik ben flesjes, een hoop flesjes. Het bloot toch apart. Ja, en het altijd weer de plastic bekers van het festival die dan gewoon van hier omheen komen. We hebben hier een tas met een laptop. Nou, dat is toch wel echt heel bijzonder. Ja, het iemand van een fiets of zo vallen, ik weet het net, of hij hier stellen en dat ze hem kwijt moesten. Maar dat is toch wel bizar, net? Die grapje. Dat lijkt me. Dat is wel eigenlijk het ergste. Te volle piepschuim overal en dat is ook heel erg slecht voor het milieu. En het wordt uiteindelijk slim. En visken eet het op en uiteindelijk krijgen wij dropjes boord. Dus dat is net echt wat we willen. Maar wat ik wel hoop is dat mensen nog meer bewust worden van wat ze bij zich gaan en wat ze slingeren litten. En als ze gewoon badkippen doen en dan is lekker picknicken of zo, neem het dan gewoon weer maar waarom en doe het echt in een afvalbak. Dat zou ik echt fantastisch vinden. Ik denk dat wij de helft maar redden. Bisto ik benijd worden naar het hele verhaal van Aukje, beluister je dan nou de podcast van Lene Vries op
op Spotify.